Afgelopen week werd duidelijk, er komt een priklocatie in Bokstel. Alhoewel nog veel gegevens ontbreken, is de locatie wel bekend. Sporthal De Braken. Hoewel de huurovereenkomst voor de sporthal nog niet is ondertekend, ligt er al wel een uitgewerkt verkeersplan klaar. Om de toestroom van het verkeer en de parkeerdruk in de smalle straten rondom de sporthal in goede banen te leiden. Daarvoor moet nog wel wat werk worden verzet. Achter de sporthal wordt een weiland ingericht als parkeerplaats voor bezoekers. En daar kan naar verwachting ruim voldoende parkeerplaats worden gerealiseerd. Om deze toekomstige parkeerplaats toegankelijk te maken, is een doorsteek vanuit het terrein van De Braken noodzakelijk. Daarvoor zal een gedeelte van de tussenliggende groenstrook geruimd moeten worden. De afspraken daarvoor zijn al gemaakt. Automobilisten kunnen het parkeerterrein verlaten via Tongeren. De parkeerplaatsen rond het complex worden voor bezoekers afgezet. Die zijn gereserveerd voor medewerkers. Om dagelijks honderden prikken te kunnen zetten, zal de sporthal worden omgebouwd tot prikstraat. De verwachting is dat dit in ongeveer 3 werkdagen klaar kan zijn. Opvallende bijkomstigheid is dat de eindexamens van de middelbare scholen tegelijkertijd in de tennishal van De Braken worden afgenomen. De examens beginnen dit jaar op 17 mei en duren tot dinsdag 1 juni. De tafels en stoelen daarvoor staan al klaar. Volgens de sporthalbeheerder zullen de sportverenigingen die van De Braken gebruik maken, weinig hinder van dit alles ondervinden. Tot nu toe waren de mogelijkheden om binnen te sporten vanwege de coronamaatregelen toch al zeer beperkt. Bovendien zijn de competities inmiddels bijna afgelopen. En er is een kleinere hal beschikbaar waar verenigingen terecht kunnen als er behoefte aan is.